vandaag in site gekeken, jongens? Ja, dat zal nog wel, hè. Ja, normaal kijken we toch wel elke avond even. Maar ja, het ging helemaal mis nu. Ja, er gingen twee dingen ontzettend mis bij Vandaag in site. Het begint met dat ze klimaatkneuzen, wat dat gebeurde. Ze gingen twee klimaatkneusjes, die gingen ze uitnodigen aan de bar. En die mochten daar gaan zitten. En die mochten over klimaatkneusje gaan zitten vertellen. En dan denk ik, ja, dat is een gigantisch misverstand. Hoe kan je dat nou doen als redactie? Hoe kun je nou dit soort maloten een platform geven? Ja, mensen die weet ik veel, zich vastlijmen aan schilderijen of soep gooien of weet ik veel wat ze doen. Of op een tafel in de talkshow zich gaan zitten vastlijmen. Of die op snelwegen gaan zitten. Allemaal dit soort infantiele dingen doen. Dan denk ik, ja, die geef je geen platform. Dat soort mensen moet je dan gewoon niet gaan uitnodigen. Ja, en dat hebben ze, die enorme fout hebben ze gewoon gemaakt. En het tweede waarmee het misgaat, is dan, als je ze dan uitnodigt, hè, dus, ja, dan moet je gewoon fatsoenlijk gedragen. Ja, hè, want, ja, anders moet je ze niet vragen. En dat gebeurde dus niet, want Gijp, die kon zich dus niet gedragen. En die ging ontzettend tekeer tegen die mensen. Ja, wat doen die types hier in het programma? En ik heb een ontzettende pleurishekel aan mensen die denken dat ze het gelijk aan hun kant hebben. Ja, dat zei hij, dat soort dingen. En ik heb er helemaal niks mee. En wat mij betreft mogen ze nu gelijk de uitzending uit. Ja, dat is dan heel onfatsoenlijk. Ja, en onbeschoft een beetje. Dus dat moet je dan niet doen. Want je weet het van tevoren. Hè, Gijp weet van tevoren dat hij zich ontzettend gaat zitten irriteren. Ja, dat zou ik ook hebben met de klimaatkneuzen. Maar ja, ja, dus dat is een beetje een opgezet verhaaltje. Maar nodig ze dan niet uit. Daar gaat het dan om. Dat is eigenlijk de hele essentie van dit verhaaltje. Dus, jongens, doe mij een plezier daar bij die redactie. Denk in het vervolg even twee keer na.